Dat is hier de Industrieweg. Ja, ik ben hier aan het Centraal Station van Terneuzen. Ja, hier heb ik weinig beeld. Ja, ik moet terug. Normaal gezien had ik hier ook wel nog een mooi beeld van de spoor, maar ik ga terug naar het beginpunt. Dus ik had eens gevraagd aan de provincie waarom rijdt de bus naar Gent niet in de week. Dus de lijn Terneuzen-Gent wel op zaterdag. En ze hebben dus geantwoord dat kan invloed hebben voor de toekomst. Dat het treinstation hier dan niet zal komen. Dus het treinstation staat er. Maar ondertussen moeten de mensen al jaren zonder vervoer zitten rechtstreeks naar Gent. En dat treinstation, ik heb hier nog absoluut geen veranderingen gezien. Buiten wat artikelen van de krant, die ook te lezen zijn onder mijn filmpje. Het is altijd hetzelfde verhaal. Dat is hier jaar in jaar uit. Men spreekt ervan, dat zou met de trein 25 minuten zijn. Alleen met de gewone trein naar Gent Sint-Pieters. Dus die... er is verbinding met België, ik weet niet juist welk station, maar bon, het is een 25-tal minuten. Bon, en ondertussen ja, is er geen bus in de week naar Gent. Moet je... Ja, je kan natuurlijk met een auto gaan. En met het openbaar vervoer, met overstappen via Zelzate en dan naar de lijnbus. Oftewel moet je de volledige tour doen van Zeeland. Ik zeg, het blijft hetzelfde verhaal. De slechtste mobiliteit dat er maar kan zijn, is toch wel een voorbeeld, is hier in Terneuzen. Geen trein, geen expressbus, bussen die leeg rijden. Ja, ik heb het al genoeg getoond, in de ochtend als er geen studenten zijn, rijden die leeg. Een ticket vragen ze bijna 10 euro. Het is gewoon belachelijk. Men vraagt 21,70 € voor een dagpas vol. En in de andere provincies betaal je 7 euro. Like in Noord-Brabant. Daar doe je evenveel kilometers met de bus en betaal je 3 keer minder voor een dagpas. Dus opnieuw hier het winkelcentrum. Hier dat blok. En dan ga je dus naar de richting van het centrum van Terneuzen hier. Ja, iedereen die zijn fiets gebruikt, die het openbaar vervoer gebruikt, kan het toch wel opnieuw herhalen van, men is het beu. Dat is al jaren en jaren dat er hier niets verandert. Het openbaar vervoer verandert niets in Zeeland. Bon, dus dat busstation ligt hier niet. Het busstation is op amper 2,5 kilometer, maar echt niet te doen te voet. En zelfs met de fiets is het een vervelende route. Ik ga het nog even tonen, nu dat ik hier ben, met de fiets. En dan kom ik nog even terug op het onderwerp van die koffie vanaf 1 september aan het busstation. Dus hier de Kennedylaan. Dus hier de rechterkant, centrum Terneuzen, dus ja, een kleine kilometer bij aan het stadhuis.
Hier is er ook meestal veel wind, dus het is wel even voelbaar met de fiets, heen of terug. Dus hier de locatie havens van Terneuzen. Normaal gezien kan ik ook via de andere brug. Ja, daar. Wel aan de goede kant hier komen nu. Zo. Ja. Dus zie je het al, in het algemeen, te voet stappen hier, ja, is niet aangeraden. Hè? Terug een brug over. Je ziet al hier even de route. Ik zeg, het is allemaal bruggen over. Met de fiets kan het wel nog enigszins. Zo, dat is hier ook de locatie van de nieuwe sluis. De werken die hier bezig zijn.
Zo, en terug een brug over. Je ziet dat is hier gelegen aan het eindpunt van Terneuzen op 2,5 kilometer van de omgeving van het stadhuis. Dus in de ochtend hier heb je wel wat studenten natuurlijk die de bus nemen, zoals gewoonlijk de lijn 10, de lijn 20. Maar nadien zie je praktisch niemand. En ook daarvan ook het artikel te lezen onder het filmpje. Dus vanaf 1 september koffie hier, omdat men te lang moet wachten op de bus. Bijvoorbeeld de lijn 10 is 1 maal per uur. En ik kan wel goed begrijpen, dat is hier de locatie ver van alles. Je hebt hier absoluut niets. Nu heb je hier de lijn 50 komende van Middelburg in de spits. Er is wat verkeer natuurlijk in de spits, maar ik zeg in de dal, stop het dan. Je ziet een busstation op 2,5 kilometer van de stad.